Water is vanzelfsprekend essentieel voor een bloeiende tuin. Naast dat het erg nuttig is, kan water ook voor verkoeling en verfraaiing zorgen. Bijvoorbeeld door het aanleggen van een mooie vijver. Water in de tuin geeft je tuin een extra beleving. Er is heel veel mogelijk. Van een grote waterval tot een klein waterornament. De bekendste waterplant is de waterlelie. Je ziet hem hier al. De knop is nog niet helemaal open, maar dadelijk komen er mooie grote bloemen in. Ze zijn er in verschillende kleuren en een waterlelie zorgt voor een beetje een exotisch tintje in je vijver. Hou je van strakke vormen in je tuin, dan is een strakke vijver zoals deze kanaalvorm ideaal. Met een watersproeier erin zorg je meteen voor extra beleving. We kennen allemaal de strakke waterornamenten die bijna overal te verkrijgen zijn. Wil je iets uniekers? Kies dan voor een authentieke fontein en je krijgt zo een prachtig romantische uitstraling in je tuin. Wil je een meer natuurlijke uitstraling? Kies dan voor een beekloop. Maak je vijver nog mooier met waterplanten. Zoals de bekende iris met zijn mooie bloemen, pampasgras of de lisdodde. Wil je nu een wat spannender effect in je tuin? Kies dan voor mistmachines. Voeg er voor de lange zomeravonden nog wat extra sfeerlampen aan toe en je krijgt een mysterieus effect.